vannacht, hartstikke donker. En ik zet mijn, was een stuk het veld ingereden, ik zet mijn fiets neer. En op slot, ik vertrouw niemand. En ik wou net bij mijn fiets weglopen en hoor ik... Ja, nee, lijkt wel. Hoor ik van vlakbij iemand zo keihard op zijn vinger fluiten. Dus ik dacht, hè, er is hier iemand, hè, wie zou dat zijn? Dus, nog een keer. Ik dacht, nou, wat een flauwekul zeggen. Dat nou, zou een collega van me zijn of zo, ja, die me voor de gek houdt. Dus ik denk, ja, ik ga ook niet zeggen van hallo, of zoiets dergelijks. Dat ga ik. Dus ik liep weer verder en hoorde nog een paar keer en verder nog een keer. Ja, wat voor debiel zit daar aan zijn vingers te fluiten? Dat is een beetje raar. Nou, ik ben het veld ingegaan, ik heb Kwarte Konings geteld en ik kwam weer terug bij mijn fiets. Ik was het eigenlijk bijna weer vergeten en ik doe mijn fiets van het slot af. Nog een keer. Ik dacht, nou, dit weet ik niet. Ik ga denk ik maar een beetje snel weg. Dus ik heb snel weggefietst. Volgende dag, ik dacht, het moet mijn collega geweest zijn. Dat kan niet anders. Dus ik bel hem op. Ik zei, nou, ik kwam met mijn waarnemingen doorgeven. Nee, ik was in de Westerpolder. En, okay. Nou, ik zei, twee Kwarte Koningen. Ik zei, maar dat wist je zeker al. Nou, hoezo? Ik zei, je was er toch ook gisteravond? Nee, ik zei, volgens mij wel. Nee, hij zei, hoe kom je daar dan bij? Ik zei, nou, ik hoor de hele tijd. Oei. Ah, zegt hij, heb je een porseleinhoen gehoord? Ah. Porseleinhoen maakt een geluid. Alsof iemand van dichtbij keihard op zijn vingers fluit. Oh. Nou, ja. Dus ja, okay. Zo plezier maar weer. Ja. Er is geen enkele reden om bang te zijn s'nachts. Heb je een fact-checking gedaan?